hooggeëerd publiek. Ikzelf, mijn vrouw, mijn dochter, mijn mensen en dieren, wij staan klaar. Wat wij willen is simpel. U enige uren van de last van uw leven bevrijden. Het is u aan te zien, dames en heren, hoe zwaar deze last op u weegt. In de garderobe raakt u wel uw jas, maar niet uw zorgen kwijt. U kunt deze last niet van u afschudden. Niet eens in de troost van een fles wijn. Niet eens in de verrukkingen der liefde, waarin u 's nachts meent weg te zinken in de armen van uw geliefde. Of van uw eigen vrouw. De last van uw angst, de last van uw vrees, de last van uw leugens, uw twijfels, uw verdriet. De last van uw haat en uw onzekerheden. De last van uw ontrouw, uw wroeging en razernij. En de last van de angst voor het leven. Dikwijls zoveel sterker dan de angst voor de dood. Maar nu bent u hier. Ikzelf, mijn vrouw, mijn dochter, mijn mensen en dieren. Wij staan klaar om u van die last te bevrijden. Wij zijn het circus, door God geschapen. Want toen hij tranen schiep en ze deed stromen, schop hij. Hij schiep deze tent, hij lachte en hij sprak. Er wezen het circus.